als ik moet schijten, dan moet ik schijten. Ja. Voor, ik denk, een minuut of 10. Daarna is het weg. Maar het is niet dat ik daar geen last van krijg, zeg maar. Op een gegeven moment dan hoopt dat op en dan krijg je last van je buik en zo. En dan word je misselijk. Maar schijten moet je dan niet meer. Totdat je weer moet schijten. Moet je weer voor 10 minuten en dan gaat het weer weg. Dus op die normale camping stond er echt een rij van minimaal een uur... voordat je eens een keer bij die wc aankwam. Ja. Ja, dat was echt gewoon te veel. Ja, zeker. Dan voel je de hele tijd ongemakkelijk eigenlijk. Ja, klopt. Omdat er gewoon zo'n drol dwars zit.